Ja mensen, dit is dus mijn setup. En dan nog de specs. Dit ding heeft 16 gig aan Corsair Vengance RGB. Het is DDR4. De videokaart is een MSI Geforce GTX 1050. De processorkoeling is een Corsair Hydro Series H110i. De harde schijf is een Seagate Barracuda 1 terabyte. Als secundaire opslag voor video's bijvoorbeeld. En dan hebben we als primaire een Samsung 850 Evo van 250 gig opslag. De kast is een Vengance Eclipse P400F Tempered Glass. Primaire scherm is een LG IPS 75 Hz refresh rate gaming monitor. En dan als secundaire scherm hebben wij een oud tv-scherm van Sony. Het moederbord is een Gigabyte H270 Gaming met een LGA 1151 socket, waar de Intel Core i7 7700 in zit. Dan hebben we nog het toetsenbord. Dat is de Corsair K55 RGB non-mechanical toetsenbord. De muis is een Razer Lancet Tournament Edition. En de microfoon, dat is de TheFatRat GXT 210.